De Nieuwe Sluis wil niet dat de ontploffing van de tweede wand van de Middensluis in Terneuzen ook uit de hand loopt. Daarom gaan ze oefenen met proefexplosies. De explosie in maart is een duidelijk voorbeeld van hoe we het niet willen hebben. En we willen absoluut zeker zijn dat we het op de juiste manier gaan doen. En we proberen met deze proefploffen ook alle zorgen bij de omgeving weg te nemen. De omgeving hoeft zich geen zorgen te maken. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Dadermoord Tim overgeplaatst. En waar komen toch al die eekhoornfoto's vandaan? Goedenavond. De sloop van de eerste wand van de Middensluis in Terneuzen is bijna niemand ontgaan. In de omgeving voelde en hoorde iedereen de ontploffing en in de rest van Nederland zag iedereen het, dankzij de beelden van de uit de hand gelopen explosie. Maar bij de sloop van de laatste wand wil de Nieuwe Sluis dit koste wat het kost voorkomen. Daarom gaan ze deze week oefenen met proefexplosies. Op 23 maart ging het opblazen van een van de wanden van de Middensluis compleet mis. Er werd te veel springstof gebruikt en dat zorgde voor een veel grotere explosie dan verwacht. Het gevolg? Geschrokken omwonenden en meer dan 100 schademeldingen. Het zou een plofje wezen, dus dan waren we daar een knal. Ik woon een kilometer of 5 verder. Nou, ik kon het niet thuisbrengen wat het was. Het leek wel een aardbeving en natuurlijk met Oekraïne op de achtergrond denk je wat is hier aan de hand. Eén ding is zeker. Zulke reacties willen ze hier niet nog een keer horen als de tweede wand van de Middensluis wordt opgeblazen. We doen een zorgvuldige voorbereiding juist om te voorkomen dat we weer terugvallen in dat scenario wat echt ongewenst is. We gaan daar een proefploffen doen om te kijken van hoe het materiaal zich eigenlijk gedraagt. En op basis van analyses daarvan gaan we kijken hoe we verder gaan. Het is nodig om de tweede wand ook op te blazen, zodat die daarna makkelijker kan worden gesloopt. De wand moet plaatsmaken voor de komst van de Nieuwe Sluis. De 5 proefploffen worden woensdag en donderdag uitgevoerd. Dan worden geluid en trillingen gemeten. Voor het opblazen van de eerste wand werden ook zulke proefexplosies gedaan. Maar nu wordt het anders aangepakt. Wat we nu anders gaan doen is dat we de proefploffen doen in het materiaal wat er nu staat. En de vorige keer zijn daar speciale betonblokjes voor gemaakt in de ondergrond. En hoeveel explosieven gebruiken jullie daar dan voor? We gebruiken maar een heel klein deel. Een heel klein deel wat nodig is om precies die proefplofjes te kunnen doen. Dat doen we in een steeds grotere hoeveelheid. Maar je moet je voorstellen, het is eigenlijk vergelijkbaar met de proefploffen die een aantal jaren geleden ook gedaan zijn. Ze spelen op veilig. Daarom is er ook een andere springmeester voor deze klus aangenomen. De proefploffen moeten dus bijna geruisloos voorbij gaan. Bijna. Wat de bewoners zullen merken is met name de verkeersstops. Want we gaan het verkeer stilzetten tijdens de proef. Ook het scheepvaartverkeer wordt tijdelijk stilgelegd tijdens de proefplofjes. En voor de rest is het mogelijk dat je wat hoort. Voor de rest hopen we geen enkel effect te hebben op de omgeving. Na het uitvoeren van die proefexplosies volgt een evaluatie. Pas daarna kan worden gezegd wanneer de tweede wand van de Middensluis echt wordt opgeblazen. Tot nu toe liggen de restanten van de sluis in ieder geval niet in de weg voor de bouw van de Nieuwe Sluis. De 17-jarige jongen die in torentijd vastzit voor de moord op Tim van der Steen uit Middelburg wordt overgeplaatst. De familie van de vermoorde Tim vroeg om die overplaatsing omdat ze het als traumatisch ervaren dat de dader op 500 meter afstand van het ouderlijk huis van Tim vastzit. Volgens het ministerie van Justitie heeft het verzoek van de familie niks te maken met de overplaatsing. Eerder gaf het ministerie aan dat de jongen bewust in Middelburg is geplaatst. Bij de herdenking van de watersnoodramp in Ouwerkerk op 1 februari zal niemand van het Koninklijk Huis aanwezig zijn. Koning Willem-Alexander, Maxima en Amalia zijn rond die tijd op de Nederlandse Antillen voor een werkbezoek. Prinses Beatrix woont wel een herdenking bij, die in Oude Tongen. Bij de 65-jarige herdenking, 5 jaar geleden, was prinses Margriet nog aanwezig vanwege haar erevoorzitterschap van het Rode Kruis. Bij Baarland is een dode reuzenhaai gevonden. Het dier werd tussen de begroeiing aan de waterkant door een voorbijganger gevonden. Hoe lang de haai er al ligt is niet duidelijk. Wel is duidelijk dat het dier al in verre staat van ontbinding is. Het is de tweede reuzenhaai in een maand tijd die aan de Zeeuwse kust is aangespoeld. Vorige maand werd er nog een gevonden bij Domburg. De voor mensen ongevaarlijke haaiensoort leeft in de Noordzee, maar verblijft over het algemeen aan de Engelse kant van de zee.
Zeeuwen maken meer gebruik van internet dan de bewoners van onze buurtprovincies. Dat blijkt uit cijfers van het Europese CBS over 2022. Van alle Zeeuwen gebruikt 97% regelmatig internet. Dat is het hoogste percentage van Nederland en België. In enkele Scandinavische regio's ligt het percentage nog iets hoger dan in Zeeland. En dat maakt dat onze provincie op de 11e plaats van alle Europese regio's staat. Een dag nadat de woonboot van Adriaan Michielsen in Middelburg half zonk, zit de schrik er nog goed in. En is ook nog onduidelijk wat er nou precies is gebeurd. Behalve dan dat in de vroege morgen de woonboot vol met water liep. En dat kwam door een waterleiding die was gesprongen. De eigenaar heeft de boot hals over kop moeten verlaten en heeft een paar spulletjes mee kunnen nemen. Maar voor de rest heeft hij helemaal niets meer. Op het moment leef ik een beetje in een roesshock. Ik weet niet zo goed, ik weet ook zelf niet meer wat er nu gaat gebeuren. Het is een beetje overleven. En soms huilen, soms lachen. De verzekeraar is vandaag langs geweest en er wordt gekeken wanneer de boot uit het water gehaald kan worden voor onderzoek. En zelf geeft de eigenaar aan dat deze situatie bij iedereen had kunnen gebeuren. Er is vermoedelijk gewoon een snelkoppeling losgeschoten van een kraan, waardoor het middelste compartiment is volgelopen. En dat is, dan gevelt het op een gegeven moment over en kwam het in het compartiment van mijn slaapkamer. En dat bemerkte ik toen ik uit bed stapte, dat ik gelijk tot over mijn enkels in het water stond. Domme pech? Domme pech, niks aan te doen. En waterbedrijf Evides laat weten dat zij niet verantwoordelijk zijn voor de gesprongen waterleiding, maar dat dit de verantwoording is van de eigenaar van de woonboot. Iedere week krijgt Omroep Zeeland honderden foto's binnen van amateurfotografen. Van het strand, de Vlissingse boulevard, koeien in de wei, noem het maar op. Maar het viel de internetredactie op dat één onderwerp bijzonder vaak terugkomt. Eekhoorns. De afgelopen jaren ontvingen we ruim 800 van dit soort plaatjes, gemaakt in de Klinkse bossen. Deed ons toch een beetje afvragen, hoe maken fotografen dit soort perfecte plaatjes van over het algemeen schuchtere diertjes? Het antwoord brengt ons hier in de Klinkse bossen. Om precies te zijn, daar binnen. Een fotohut is eigenlijk een soort een setting waar je spulletjes neerzet, het leuk maakt, een leuk plaatje creëert, een beetje voer neerlegt en dan komen de dieren naar je toe. In plaats van jij de dieren achteraan moet lopen. Dus het is een ideale situatie creëren, proberen we. We leggen het zo neer dat het uit beeld is. Als je je foto maakt, dan zie je geen voer in beeld. Dat is eigenlijk het mooiste, ja. Het is eigenlijk bijna een beetje vals spelen. Dat klopt. Het is nep, maar op de foto zie je dat gelukkig niet. Het is gewoon het Walhalla. Je zit op de eerste rang en je kan van heel dichtbij prachtige foto's kunnen maken. Echte eekhoorns, koolmeesjes, pimpelmezen, echt van alles en nog wat. Puur genieten is dit. Ja. En dan, na de voorbereidingen, begint het lange wachten. Het blijft natuur, het zijn geen dierentuindieren die uit een hokje komen. Eekhoorns doen een winterrust, geen winterslaap. Dus ze zijn eigenlijk maar een paar uur per dag actief op dit moment. Maar 100% garantie durf ik wel geven dat als je een hele dag zit, dat je nooit eekhoorn ziet. Vandaag zit het een beetje tegen. Normaal dan ga je in de hut zitten en een kwartier later, 20 minuten later, dan lopen er eekhoorns hier rond. Ja. Jij stuurde ons tot nu toe 488 eekhoornfoto's, hier gemaakt in de Klinkse bossen. Goeiedag. Waarom blijf je eekhoorns fotograferen? Ja, dat is gewoon prachtig. Dat zijn geweldige dieren om die in het echt te zien. Dus we kunnen nog wel meer foto's van je verwachten? Ja, dat weet ik zeker. Ja, ik word hier zielsgelukkig. Helaas, wij hebben ze niet gezien. Blijkbaar zijn een cameraman en een verslaggever toch net iets te lawaaierig voor eekhoorns. Maar gelukkig hebben we de 854 foto's nog. Het was het merendeel van de dag bewolkt en grijs met hier en daar een bui, maar ook wat zon bij maximaal 8 graden. Vanavond en vannacht kunnen er nog enkele buien vallen en dan daalt de temperatuur tot rond de 5 graden.
Tegen het einde van de avond is er ook nog kans op brede opklaringen. Ja, en dat laatste is belangrijk, want vanavond rond middernacht is er vanuit Zeeland een raketlancering te zien. Ten zuiden van Ierland wordt dan namelijk een ruimtevaartuig van onder een vliegtuig gelanceerd. En dat is dus vanuit onze provincie te zien, mits er geen gebouwen of bewolking voor zit natuurlijk. En meer details over die lancering vindt u op onze site en in de app. En voor de foto's van de lancering houden we ons van harte aanbevolen. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele mooie avond en graag tot morgen.